Hallo Lotte, goed dat ik je tref. Hallo Marcus, ja, dat is echt fijn. Ik had je niet verwacht. Ik ook niet. Hoe gaat het met je vandaag? Met mij gaat het goed, dank je. Dat maakt me blij. En hoe gaat het met jou? Met mij gaat het ook goed. Fijn om te horen. Je lijkt ontspannen. Ja, vandaag is een rustige dag. Dat is prettig. Ja, dat vind ik ook. Ben je nu onderweg? Ja, ik ben even buiten. Maar even? Ja, maar voor een paar minuten. Ik kom net van mijn werk. Oh, ben je al klaar? Ja, voor vandaag wel. Dan heb je nu wat tijd. Ja, ik heb een beetje tijd. Dat is fijn. Ik houd van zulke toevallige ontmoetingen. Ja, ze maken de dag beter. Hoe was je dag tot nu toe? Eigenlijk best goed. Was je veel onderweg? Ja, ik had een paar afspraken. Waren de afspraken druk? Nee, ze waren oké. Dat is goed. En jouw dag? Mijn dag was rustig. Rustig is altijd fijn. Ja, dat vind ik fijn. Heb je vandaag veel gewerkt? Niet zoveel als anders. Dat is zeldzaam. Ja, vandaag had ik geluk. Ben je vroeg opgestaan? Ja, best vroeg. Was je moe? Vanmorgen wel. En nu? Nu gaat het beter. Dat herken ik. Heb je vandaag een pauze genomen? Ja, een korte pauze. Dat is belangrijk. Ja, anders wordt de dag te lang. Daar heb je gelijk in. Vandaag is het weer heel anders dan gisteren. Ja, dat klopt. Het is snel veranderd. Vanmorgen was het nog koud. Ja, en nu is het wat warmer? Vind je het weer vandaag prettig? Ja, eigenlijk wel. Ik vind het fijn als het niet te heet is. Ik ook, dan voel je je beter. Heb je gezien dat het bewolkt is? Ja, maar gelukkig regent het niet. Ik hou niet zo van regen. Nee, regen maakt alles lastig. Bij het leren van Nederlands oefen ik vaak woorden over het weer. Ja, het weer is een goed onderwerp. Mensen praten er vaak over. Precies, dat is klassieke smalltalk. Zeg jij liever koud of fris? Meestal zeg ik fris. Goed om te weten. Vandaag is het eerder fris dan koud. Vind je de wind hard? Nee, maar een beetje. Dat is goed. Ja, anders was het vervelend. Dan kun je goed buiten zijn. Precies, een wandeling past goed. En hoe gaat het nu met jou? Eigenlijk best goed. Dat klinkt positief. Ja, ik kan niet klagen. Gaat alles volgens plan? Meestal wel. Waren er vandaag problemen? Nee, niets bijzonders. Dat is goed. En met jou, hoe gaat het nu? Over het algemeen goed. Dat is fijn. Soms is het wat stressvol. Ja, dat herken ik. Maar op dit moment gaat het. Dat is belangrijk. Voel je je nu ontspannen? Ja, vandaag wel. Dat merk je. Dank je. Werk je op dit moment veel? Ja, deze week is het iets meer. Heb je veel afspraken? Ja, bijna elke dag. Dat klinkt vermoeiend. Een beetje, maar het gaat. Werk je op kantoor of thuis? Meestal op kantoor. Hoe lang ben je daar per dag? Ongeveer 8 uur. Dat is een normale werkdag. Ja, niets bijzonders. Vind je je werk leuk? Ja, meestal wel. Dat is belangrijk. En hoe is het bij jou? Ik werk nu iets minder. Is dat prettig? Ja, dat doet me goed. Heb je dan meer tijd? Ja, een beetje meer. Dat is handig. Zo kun je de dag beter plannen. Precies. Er is bij mij laatst iets veranderd. Oh ja? Wat dan? Ik heb nu wat meer vrije tijd. Dat klinkt goed. Ja, dat doet me echt goed. Gebruik je de tijd voor jezelf? Ja, ik probeer het. Wat doe je dan graag? Ik ga vaker wandelen. Dat is een goed idee. Zo kan ik goed ontspannen. Dat geloof ik.
Je hebt soms meer rust nodig. Ja, vooral na drukke dagen. Ik merk dat het me helpt. Dat is belangrijk. En bij jou is er iets nieuws? Niet veel, alles gaat normaal. Dat is ook goed. Ja, routine kan fijn zijn. Belangrijk is dat het goed gaat. Precies. Heb je voor vandaag nog plannen? Niet veel, ik blijf thuis. Dat klinkt ontspannen. Ja, ik heb een rustige avond nodig. Zie je later nog iemand? Nee, vandaag niet. Dan heb je tijd voor jezelf. Precies, dat doet goed. Heb je voor morgen al plannen? Ja, ik werk in de ochtend. En in de middag? Dan heb ik nog niets gepland. Dat is soms wel fijn. Ja, zo blijf je flexibel. Ik houd van vrije middagen. Ik ook. Misschien ga ik morgen boodschappen doen. Dat moet ook gebeuren. Of ik blijf gewoon thuis. Dat klinkt goed. Je hebt niet altijd grote plannen nodig. Nee, kleine plannen zijn vaak genoeg. Hoe voel je je vandaag? Eigenlijk best goed. Meer ontspannen of meer moe? Meer een beetje moe. Dat ken ik goed. Ja, de dag was lang. Voel je je toch oké? Ja, het gaat. Ben je soms gestrest? Ja, soms wel. Wanneer voel je je gestrest? Als ik veel te doen heb. En wat helpt je dan? Een korte pauze helpt me. Dat klinkt goed. Ja, daarna gaat het beter. Voel je je vandaag tevreden? Ja, eigenlijk wel. Dat maakt me blij. En hoe voel jij je? Ik ben rustig en best oké. Ben je vandaag al klaar met werken? Ja, ik ben net klaar. Dat is goed. Ja, ik verheug me erop. Was de dag lang? Ja, best lang. Dan ben je zeker moe. Ja, een beetje. Heb je nu nog plannen? Nee, voor vandaag niet. Dan kun je ontspannen. Precies, dat is het plan. Wat doe je graag na het werk? Ik ga graag naar huis en rust uit. Dat klinkt goed. Ja, dat heb ik nodig. Ik houd van het moment na het werk. Ja, die is belangrijk. Dan begint het rustige deel van de dag. Precies. Dat is goed voor lichaam en hoofd. Daar heb je gelijk in. Het was echt fijn om even met je te praten. Ja, dat vond ik ook heel prettig. De tijd ging snel voorbij. Ja, dat gebeurt bij goede gesprekken. Ik moet nu verder. Ik snap het, ik moet zo ook. Ik wilde nog even afscheid nemen. Dat is aardig van je. Dank je voor het gesprek. Graag gedaan. Zo'n korte babbel doet goed. Ja, dat maakt de dag lichter. Misschien zien we elkaar snel weer. Ja, dat zou leuk zijn. Dan wens ik je nog een rustige avond. Dank je, die wens ik jou ook. Zorg goed voor jezelf. Dank je, jij ook. Dan ga ik nu op pad. Helemaal goed. Tot de volgende keer. Tot snel.